Haast alle weken gaat er een vrachtwijn vol vis uit Waaldzijn naar Rusland toe. Voor vishandel Damstra binnen de Russen goede klanten. Maar dat houdt een paar weken in één keer op. Voordat Poetin de boycott instelde, gingen wij de laatste naar de grens en we zouden weer uitsturen, maar dat hebben we natuurlijk net dient. Maar dit kost het je hem dus geld? Ja, dit kost het behoorlijk geld, ja. De boycott kostte Damstra alle weken zo'n €1000 aan winst. Reden van Damstra om juist naar Snits te gaan. Daar wie minister Dijsselbloem van Financiën te gast in het gesprek van Sneek. En hij heeft geen goed nieuws voor Damstra. De boycott zal zeker nog een paar weken en mogelijk zelfs maanden teruggaan. Maar dat raakt natuurlijk bedrijven, dat beseffen we ons zeer. Tegelijkertijd, ja, je hebt ook geen keuze als Rusland de buurlanden zo onder druk zet en probeert te destabiliseren. Het kabinet kan op het stuit nevens de minister ook net meer dwannen, zat ze al doggen. Het grootste deel van de oplossing komt van die bedrijven zelf. Was vandaag ook zo. Deze vishandelaar heeft heel veel handel ook buiten Rusland om. En zoekt natuurlijk nieuwe wegen om zijn producten te verkopen. Voor sommige bedrijven zal er ook steun zijn uit Brussel. Er zijn natuurlijk Europese sancties. Denk aan de tomatentelers. En onze hoop en onze inzet is er natuurlijk op gericht om die sancties zo snel mogelijk weer af te bouwen. En dus gaat er voor eerst geen vis naar Rusland toe. Damstra begreep net waarom het kabinet de boycott terugzetten wil. Maar in mijn beleving, en dat heb ik juist direct zijn, brengt het niks. Je pakt de ondernemers en het bedrijfsleven in Friesland, in Nederland. En je pakt de burgers in Rusland. En dat ploeg je meestal om Poetin heen en wat beleid maakt. Ik denk net dat je dat echt bereiken hier mooi.